Prince Noir, Don Puta. Is ook een hele goede vriend van King Willem. Alleen geen 108 miljoen per jaar. Dat ontbreekt nog. Maar gebruiken jullie ook zelf ondertussen of dat niet? Nee, niet zo. Don't get high in your supply. Nee, precies. We zijn hier in de hal van de leeuw. Vanaf VVD, guys. We zijn helaas heen gekomen, King's Day. We zijn even in de hal van de leeuw geweest, in de Gaystraat. Dus allemaal VVD, guys, swingen, helemaal top. De buik was weer binnen en ze vieren het goed hier. Wij hebben een Amsterdam Noir Report van een ander nieuws. Zijn niet helemaal gek. We hebben ons goed laten beschermen deze keer van achteren. Je weet het nooit met die VVD-kruis. Het einde gekomen van onze I Amsterdam Report. De andere kijk op de maatschappijmisdaad. Het loopt inmiddels tegen vijven. En de provinciale meute en de people with no money in the pocket die door de straten slinteren, worden nu lichtelijk aangeschoten. En dan zijn ze niet echt meer zo loyaal, royaal meer. En dan wordt het toch een beetje link nog om er rond te lopen. Dus wij houden het voor gezien. King's Day! Hartstikke erop, je. Je moet wel kijken, Tom. Ik heb die bril ooit ontsperd van de jaren. Moet kijken. En nu, even als toegift, kwamen we toevallig bij een nightclub Savoy. Die bestaat eigenlijk al 50 jaar. Toen kwam ik als jongetje van 14. Toen was er nog een ouderwetse animeerzaak. Nog steeds eigendom van Toon Kouwenberg. Een begrip in de pijp. Toen de tijd, misschien nog wel, hij is 70, was hij echt de sterkste man van de pijp. En hij is al jaren met Corrie. En Corrie had de bijnaam in de pijp Zorro. Want die liep er altijd heel soigné bij, hoge hoed, zwarte cape. Knappe vrouw, nog steeds ook een knappe vrouw. En ze runnen nog steeds met z'n tweeën deze zaak, heel bekend bij het Rembrandtsplein. Café Savoy, vroeger dus nightclub, dat weet je het wel, strippers. En tegenwoordig is het een soort juppen uitgangscentrum geworden. Toevallig kwamen die langs, dat is een oude stek, die heeft heel veel uurtjes, heel veel lol gehad. Er is geen oude vriendin van hoor.